Ook deze afgelopen week werd het nieuws in Zeeland gedomineerd door het coronavirus. We zetten het nieuws in Zeeland van de afgelopen week voor u dag voor dag op een rij. De Zeeuwse VVV zegt maandag een campagne te gaan starten om toeristen te weren. Normaal zijn er tijdens de paasdagen zo'n 300.000 toeristen in Zeeland. Maar onze ziekenhuiszorg is totaal niet berekend op zoveel potentiële coronapatiënten. Het Zeeuwse zorgstelsel is afgestemd op het aantal Zeeuwen en daar kunnen ze dus de toeristen echt niet bij hebben. Dus de VVV start een campagne. Wij zeggen inderdaad, wees wijs, gebruik je gezonde verstand. Denk aan de Zeeuwse bevolking, denk ook aan de overheidsmaatregelen die er zijn. En probeer om te boeken, zodat als je de tijd rijp voor is, weer naar Zeeland kan komen en kan genieten van alles wat hier leeft en speelt. En dat wij vervolgens de toeristische sector kunnen helpen om weer een gezonde sector te worden, maar vooral ook te blijven. En dat is van belang voor iedereen die in Zeeland is als het gaat over werkgelegenheid, leefbaarheid en het voorzieningenniveau. Door de coronacrisis zit de VVV tussen twee hete vuren in. Aan de ene kant de overheid die wil dat iedereen zoveel mogelijk thuis blijft. En aan de andere kant een toeristische sector die niet zonder toeristen kan. Wat er nu gebeurt is dat ondernemers veel minder inkomsten krijgen, terwijl ze het wel in een hele korte periode moeten verdienen. En het is ook niet zo dat ze dat dan allemaal terug kunnen verdienen aan het einde van dit seizoen. Daarom hoopt de VVV vooral dat toeristen loyaal blijven en na de crisis alsnog terugkomen. Daarom werken ze nu alvast aan een herstelcampagne. Wij zijn druk bezig om een goede campagne neer te zetten die voor heel Zeeland de mogelijkheid biedt om ervoor te zorgen dat die klant en die herstelvraag gerealiseerd wordt. Want het toerisme is van belang voor Zeeland. Zoals ik vaak roep, het is van belang voor het voorzieningenniveau, belang voor de leefbaarheid, belang voor de werkgelegenheid en zeker ook voor de kwaliteit van ons toeristische product. Want als er veel toeristen komen, kunnen ondernemers veel investeren en op die manier ook een duurzame sector houden. Ondernemers die hun producten niet meer via de reguliere handel kunnen verkopen, proberen op allerlei manieren toch spullen te verkopen. En consumenten zijn vaak bereid om Zeeuwse ondernemers te helpen. Daardoor kunnen bedrijven die veel last hebben van de crisis toch nog wat verdienen. Creatief op zoek naar manieren om je spullen toch nog te kunnen verkopen. Dat is wat veel ondernemers proberen. Zoals deze tulpenkweker in Noord-Gouwen. In de kas staan ruim 3 miljoen tulpen die niet meer verkocht kunnen worden naar het buitenland omdat de handel stil ligt en ook supermarkten in die landen geen behoefte hebben aan bloemen. Ja, we hebben dus de keuze om dit weg te gooien, deze prachtige tulpen. Maar mijn vrouw zei van het weekend, joh, als we ze niet aan de klant kunnen verkopen, dan gaan we wat anders zoeken. Dan gaan we ze langs de straat verkopen. Dus daar zijn we nou mee begonnen. We hebben ze voor een klein prijsje, bieden we ze aan hier in een stalletje langs de weg. En op nog wat andere punten op Schouwen-Duiveland. Graag 2 bossen. Hoe bent u erachter gekomen, mevrouw? Op Facebook zag ik een oproep. Dus ik dacht, dan koop ik wat bloemen voor mijn collega's. Tot ziens, sterkte met alles. Dankjewel. Ook bij Van der Wekke thuis in Zierikzee worden aan de deur tulpen verkocht. Ik zal zo aan jou geven. Dankjewel. Hey, super, heel hartelijk bedankt voor je steun. Hè? Hey, geen dank, hè. Dank je. Even verderop in Zierikzee probeert viskweker Kingfish uit Kolijnsplaat op straat vis te verkopen. Ik denk dat we nu zo op zo'n 250 kilo zitten, kleine 250 kilo. Vandaag alleen al. Maar ja goed, ons pakhuis heeft nog meer bezigheden. Dus we zitten natuurlijk aan een bepaalde max die we kunnen doen per dag. Hoeveel kilo is er nog in het pakhuis of in de kwekerij? Ja, dan heel veel. We vriezen ook in natuurlijk. Maar nee, ja, ook geen idee. Dat is echt heel erg veel. En het meest gehoorde argument om juist nu bij Zeeuwse ondernemers spullen te kopen, geldt ook hier. In deze tijden moet je toch de middenstand een beetje helpen. Ja. Ik hoorde die naam nog. Maar er is ook ander nieuws maandag. Door de maatregelen om overdag 100 km per uur te gaan rijden, kunnen Zeeuwse bouwbedrijven weer vergunningen aanvragen voor woningbouwprojecten die stikstofneerslag veroorzaken. Volgens de provincie gaat het in Zeeland om 45 bouwprojecten die momenteel stil liggen en nu dus waarschijnlijk weer kunnen worden vlotgetrokken. Het gerechtshof in Den Bosch heeft 2 mannen in hoger beroep veroordeeld tot celstraffen vanwege hun betrokkenheid bij een schietpartij in Oostburg. Een 23-jarige man uit Zoetermeer moet 12 jaar de cel in. Een 31-jarige man uit Breskes krijgt 10 jaar gevangenisstraf en tbs met dwangverpleging. De mannen moeten aan de broer van het slachtoffer ongeveer €14.000 schadevergoeding betalen.
De zonnetrein in Hulst is gered. 12 ondernemers uit Zeeland en België nemen het treintje over, waarvan de toekomst onzeker was geworden vanwege een terugloop aan sponsoren en technische mankementen. De dienstregeling blijft zoals die was en ook komen er nieuwe initiatieven en arrangementen. De centrale eindexamens voor middelbare scholen gaan niet door. Dat maakt minister Slop bekend. Scholen moeten nu aan de hand van de resultaten van de schoolexamens bepalen of de leerling geslaagd is. Een wijs besluit, want onduidelijkheid en onzekerheid, dat is op dit moment het lastigst, vooral voor de leerlingen en de scholen. Dus nu dat besluit genomen is, hebben we in ieder geval meer tijd en dat is erg belangrijk. De mededeling van minister Slop is dinsdag helemaal spannend voor alle eindexamenkandidaten zelf. Vera van der Heijden uit Middelburg. Ze zit in het eindexamenjaar van het gymnasium van het Nehalenia. Gistermiddag maakte ze nog eindexamen Frans literatuur. Veel scholen kwamen er toen achter dat het lastig is om alle regels omtrent corona op te volgen. Het was wel moeilijk om de 1,5 meter vast te houden. Het ging wel, maar ja, het was wel een beetje een twijfelgeval. De examens zijn daarom gestopt. Maar wat nu? Er is veel onduidelijkheid bij eindexamenleerlingen. Want welke cijfers tellen mee en wat moeten ze de komende tijd nog maken? Vera is in ieder geval optimistisch over haar slagingskans, want ze staat er goed voor. Zoals mijn NC-cijfers er nu voor staan, ben ik geslaagd. Maar ik moet nog wel wat toetsen maken. Dus ik moet die wel heel erg verprutsen om niet meer te slagen. Toch gaat de vlag nog niet uit, want pas eind van de week komt haar school met duidelijkheid over de komende weken. 4 jongeren tussen de 14 en 20 jaar hebben bekend dat zij eind vorige week een ravage hebben aangericht in de Morgenster, de kerk aan de Adriaan Lauwerijstraat in Middelburg. De vloeren en ook de muren werden beklad met verf en met biljartballen werd een kostbaar orgel bekogeld en beschadigd. Volgens de politie willen de 4 jongens helpen met opruimen. Ze willen hun excuses maken en proberen de schade te vergoeden. De kerk staat leeg en wordt gebruikt als opslagplaats. In Zeeland zijn de eerste Brabantse coronapatiënten aangekomen. In Brabant lopen de ziekenhuizen over, maar hier is dan nog genoeg plek. De meeste Brabanders liggen in ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen. Patiënten goed ingepakt, het ambulancepersoneel in beschermende pakken en veel extra personeel van het ziekenhuis waren op de been om hen op te vangen. De ziekenhuizen geven aan voorlopig genoeg capaciteit te hebben om alle patiënten op te vangen. Het aantal bedden en IC's kunnen, als het nodig is, ook nog verder worden uitgebreid. En nu veel mensen deze weken vanwege het coronavirus thuiswerken, doen inbrekers dat schijnbaar ook. Want in de afgelopen 10 dagen zijn er maar 6 woninginbraken gepleegd. Dat is ruim minder dan de helft van het aantal inbraken in januari en februari, toen er gemiddeld 1,5 keer per dag werd ingebroken in Zeeland. De verscherpte maatregelen die maandag zijn afgekondigd hebben ook gevolgen voor winkels. Door de verplichte 1,5 meter afstand mogen er maar een beperkt aantal personen tegelijk naar binnen. En dat is nog eventjes wennen. Verplicht een winkelwagentje. Dat is een van de regels die geldt bij de meeste supermarkten. Heb je gelijk 1,5 meter afstand tot anderen. Al blijft dat afstand nemen af en toe nog even ongemakkelijk. Want ja, hoe pak je nou zo'n muntje vanaf 1,5 meter? Het is voor sommigen nog even wennen, merken ze bij deze supermarkt in Vlissingen. Het mooie van vandaag is dat we een afstand hebben bepaald aan de voorkant van de winkel. Er staat iemand aan de ingang die de klant informeert. En klanten zijn super loyaal. Dat gaat eigenlijk buitengewoon goed. Bij deze kaaswinkel in Middelburg is besloten 3 mensen tegelijk naar binnen en de rest moet buiten wachten. Ik sta liever een beetje op afstand en verder buiten dan dat het binnen heel druk is in de winkel. Ik heb zeker niet eerder meegemaakt, maar ja, ik ben het er wel mee eens en we staan hier lekker in het zonnetje. Dus, Hoeveel Zeeuwen inmiddels al zijn genezen van het coronavirus, dat is onbekend. Maar Willy de Nooijer uit het Walcherse Seroskerke is er één van. Zij was een van de eerste Zeeuwen die besmet raakte met het virus. Na bijna 3 pittige weken binnenzitten mag ze eindelijk weer naar buiten. Ik ben kortademig, ik kan niet tegen de wind in. En het gaat nog wel een poosje duren voordat ik 50 kilometer op mijn fiets kan fietsen. Dus ik ben heel echt nog slechter. Volledig hersteld van het coronavirus is sportcoach Willy de Nooijer uit Seroskerke nog niet. 3 weken geleden, tijdens een skivakantie in Italië, werd ze ziek. Het zijn griepachtige klachten, maar eigenlijk veel erger. Ik lag heel veel in mijn bed.
Ik sliep lang. Als ik gegeten had, ging ik terug. Weer een poosje. Geen energie. Snel na thuiskomst werd ze getest op het coronavirus. De volgende dag om 9:30 belde hij. U bent positief getest. En dan gaat het circus draaien. Dan krijg je allerlei dingen mee. We kregen mails hoe we hier met elkaar om moesten gaan. Gescheiden slapen. Afstand van elkaar. Elke dag temperaturen, 's ochtends en 's avonds. En dat moest dan doorgegeven worden. Inmiddels is ze genezen, maar het herstel valt de sportieve de Nooijer zwaar. Mijn longen doen het nog niet. Dat had ik toen als ik zit, dan merk je dat niet. Maar ga je naar buiten, mag je weer naar buiten, dan krijg je weer zoiets van, oei, wat is er aan de hand? De wereld is veranderd, of tenminste. Ik ben 1 keer in de stad geweest om te kijken hoe dat was. En dan zie je echt zoiets van, ai, ik zie niemand, winkels zijn dicht. De wereld heeft voor mij even stilgestaan. Hoewel het werk in de Zeeuwse havens ondanks de coronacrisis voor het grootste deel gewoon doorgaat, maken de havenbedrijven in Zeeland zich wel zorgen over de toekomst. Het lijkt bijna business as usual in de fusiehaven in Gent en Zeeland. Overkoepelende havenschap Noord Seaport, dat de kades en de wegen in de haven beheert en verhuurt, werkt gewoon door. Schepen kunnen nog steeds aanmeren en lading afgeven of inladen. Door de angst voor het virus is een deel van de wereldhandel wel stil komen te liggen. En dat merken de afzonderlijke bedrijven in de haven. Bedrijven kijken toch wel angstig naar deze crisis. Sommigen zijn al helemaal stilgevallen, anderen zijn nog 100% operationeel. Maar er zijn er weinigen die durven beweren dat deze coronacrisis geen effect zal hebben op hun economische cijfers voor dit jaar. Noord Seaport is een grensoverschrijdend bedrijf. Een deel ligt in Zeeland en een deel in Vlaanderen. In België gelden strengere beperkingen dan in Nederland. Dat belemmert het werk in de haven niet, omdat zelfs nu goederenvervoer via zeevaart en binnenvaart binnen Europa door mag gaan. We hebben wel vastgesteld dat de laatste weken de maatregelen in Nederland en België bijna gelijk geworden zijn, waar er een 2-tal weken geleden nog wel grote verschillen waren. En dat maakt het voor ons dan weer makkelijker. En ook onze bewindslieden, minister Knops, minister De Crème, hebben ondertussen het vignet ingevoerd om over de grens te gaan en een aantal andere maatregelen getroffen, zodat we vandaag eigenlijk kunnen zeggen dat we ook daar bijna geen hinder meer ondervinden dat we in 2 landen actief zijn. De Zeeuwse ziekenhuizen ADRZ in Goes en Zorgzaam in Terneuzen zoeken extra verpleegkundigen en artsen om de patiëntenstroom door het coronavirus aan te kunnen. Jan-Arie van den Hoek, arts bij het ADRZ, verwacht dat het erg druk gaat worden de komende weken. Wij zoeken mensen die kunnen werken op de IC, op de spoedeisende hulpafdeling en op de acute opnameafdeling verpleegkundigen, om bij te springen in deze tijden van corona. Ziekenhuizen hebben artsen en verpleegkundigen nodig die tot tenminste 2 jaar geleden een zogeheten BIG-registratie hadden. Hoeveel nieuw personeel nodig is, valt nu nog moeilijk te zeggen. We weten niet exact het aantal mensen dat we nodig hebben, maar wat we zien is dat de patiëntenstroom toeneemt en dat we geleidelijk aan meer mensen nodig gaan hebben. En bovendien zijn we bang dat onze eigen mensen ook uit zullen vallen. Dus dat maakt dat iedereen die kan een hand bijsteken, die hebben we nodig. Mensen die zich aanmelden en op de intensive care gaan werken, krijgen hoogstwaarschijnlijk te maken met hele zieke mensen. Maar ook daar is aan gedacht. Wat we doen in het ziekenhuis is dat we ook een programma hebben om mensen te ondersteunen. We hebben een bijscholingsprogramma voor behandelen van specifiek deze patiëntencategorie. En wat we doen is inderdaad mental support leveren, want er komt inderdaad veel op mensen af. ADRZ en Zorgzaam zijn niet de enige ziekenhuizen in Nederland die extra personeel nodig hebben. Maar de hoop is dat het lukt. Wat we zien is dat veel mensen zich ook al spontaan aandienen. Oud-collega's, specialisten die recent met pensioen gegaan zijn, die dienen zich ook spontaan al aan. Maar iedereen die dat nog niet gedaan heeft, roepen we bij deze op. Belangstellenden kunnen zich aanmelden via de websites van ADRZ of Zorgzaam. In Zeeland zijn de minste autovernielingen van Nederland. Met 680 geregistreerde gevallen vorig jaar staat de provincie onderaan de landelijke ranglijst, zegt vergelijkingssite Independer. De meeste auto's werden vernield in Terneuzen. Er is wel een stijging. In Zeeland werden ruim 3% meer auto's vernield dan weer het jaar daarvoor. Met man en macht wordt er gewerkt op het aspergeperceel van Bart Dekker bij Westkapelle.
Zwarte en witte folie worden gespannen over de ruggen waar de asperges groeien. Zwart is om de groei te bevorderen, wit om af te remmen. De asperges worden meestal rond de Pasen gegeten en dat is al over 2 weken. De vraag is of het gaat lukken. Ik dacht dat we wel heel vroeg konden zijn, omdat we natuurlijk heel de winter geen kou, geen vorst hebben gehad. Maar door de nattigheid juist de vorige weken zie je de bodemtemperatuur weer zakken. En daardoor zie je dat de asperge nog eventjes iets langer in zijn winterslaap is gebleven. Het aspergeseizoen duurt tot 24 juli. Ja, de coronacrisis. Daardoor zitten ook de Zeeuwse seksshops en seksclubs in zwaar weer. Door het coronavirus hebben ze hun deuren moeten sluiten. De dames die er werken als prostituee zijn vaak zelfstandig ondernemer en die hebben dus nu geen inkomen meer. Voor familiebedrijf Erotheek L'Amour in Hulst is er ook een onzekere tijd aangebroken. Een dichte deur bij de erotheek van de familie De Jong in Hulst. Ruim een week geleden moest het bedrijf dicht en zijn er dus geen klanten meer in de winkel. Eigenaresse Marcia De Jong vindt dat er voor haar branche veel te weinig informatie vanuit de overheid is gekomen. Het werd even snel gezegd van nou, alle seksclubs in Nederland moeten na 6 uur gesloten zijn. En verder wordt daar ook niks meer over benoemd. Er is niemand die het lijkt wel het woordje seks in de mond durft te nemen. Toch heeft de sluiting net zoveel gevolgen als voor andere ondernemers. En daarom had de familie De Jong een heel plan klaar liggen om zo lang mogelijk open te blijven en zo ook hun dames aan het werk te kunnen houden. We hadden een temperatuurmeter, zodat we de temperatuur van de bezoekers konden opmeten. De dames die hier aanwezig zijn mochten niet verkouden zijn of hoesten. Al zeker al geen koorts hebben. En dan echt gewoon het contact gewoon 1 op 1. En u komt maximaal in de winkel alleen 1 medewerker tegen. Ook Club Barbarella in Goes is gesloten. De eigenaar noemt het een drama dat de sector nu stil komt te liggen. En hij vreest voor het voortbestaan van zijn zaak. Dat de thuisprostitutie ondertussen ongecontroleerd doorgaat, dat vindt hij onbegrijpelijk. En tot zover het weekoverzicht. Nog een fijne avond en graag tot morgen.